misschien wel. Ja. Jullie hier aanwezig zijn bij een van de panden van Stichting Zaanse Pakhuizen. Ik zal over de stichting weinig zeggen, want mijn verhaal gaat over hennep in de Zaanstreek met een vraagteken. Waarom staat hier nu, of wordt hier een hennepbomen gebouwd? Is dat niet wonderlijk in een streek waar je denkt, er wordt alleen maar koek gebakken en Albert Heijn en cacao en dergelijke. Hennep is onvoorstelbaar belangrijk geweest in dit vraagstuk. En dat wil ik in ieder geval tonen, jullie laten zien aan de hand van mijn korte inleiding. Hier beginnen we, want we beginnen aan het eind van de 16e eeuw. Wat was er eind van de 16e eeuw aan de gang, in ieder geval in de Zaanse, maar eigenlijk in heel Nederland. Want die Spanjolen hebben daar een bepaald idee op gedaan. En er is vanaf het eind van de 16e eeuw, dus vanaf 1595, en dat is een heel belangrijk jaartal, want dat is ook de uitvinding van de krukas. En de krukas die heeft een hele belangrijke ontwikkeling gegeven. En die Zaanse bedrijvigheid van de 16e eeuw was ongelooflijk grootschalig. Als je weet dat die Zaanse niet zo geweldig groot is, praat over een gebied van 150 fruitschepen gebouwd in de Zaanse. Op ongeveer 65 werven. Het is een ongelooflijke klus. Je moet het niet vergelijken met de Batavia. Dat is een enorm groot schip. Maar die vuistschepen lopen. En zonder hout konden die scheepswerven natuurlijk functioneren.
En met name ook die houtzagerijen. Om die enorme industrie, scheepsbouwindustrie, aan de praat te houden. Hout werd natuurlijk ook gebruikt voor woningbouw en bijzonder natuurlijk ook in de Zaanzee. Ook op het gebied van papier was de Zaanzee echt heel. Die scheepsbouw is een belangrijke aanjager geweest. Hier zien we een paar plaatjes ervan. Maar die zijn die branche. Dus een onderdeel van de help. Ik moet zeker zo Nee, niet alleen. Nee. Jij bent de aannemer. Ja, ja. Ik heb een restauratie bij. Daarnaast ben ik vrijwillig al hobbymatig, zeg maar, maar heel klein zeg maar, betrokken. Met een moment in de zaal. Wanneer is het hier begonnen in deze manier? Nou, dat is denk ik bijna 10 jaar geleden. 10 jaar geleden toen, kijk, dat deze schuur, er was helemaal geen molen. De molen is eigenlijk toegevoegd. Alleen de schuur achter de die was hier oorspronkelijk aanwezig. Dat was een ontzettend zwaar vervallen schuur. Liggen hier en daar nog wat foto's. En die schuur die hielden we natuurlijk als schat gemaakt om de schuur op de gemeentelijke monumentenlijst te krijgen. En dat kostte een hoop. Oh, want de stad voor hem collectie. En die schoon is eigenlijk ook best wel spannend. Want zoals ik zei, wij zijn begonnen als in de schoenerij bezig geweest. En we kwamen er ook wel achter van het eind van het jaar dat het afdoel rijden. Een soort guerrilla-achtige manier, 1 vierkante meter hennep te gaan poten in parken, dorpen en steden. Dat mensen dachten, wat staat hier nu weer, wat is dit? Met een bordje erbij, dit kost zoveel minder water, geen pesticiden. Hier moeten we kleren van groeien. Dit is wat we nodig hebben in de wereld eigenlijk, ten opzichte van katoen. Dat idee zat in mijn hoofd, dat heb ik opgeschreven. Mijn eigen onderneming is vooral bezig met hydrocultuur, planten, maar dat is dus eigenlijk een heel ander verhaal. Ik ben dus ook heel erg bezig. Dit kunnen we er allemaal mee, maar ga zelf ook eens aan de slag en experimenteren. Wat is nou het maximale dat je eruit kan halen? Om die kinderen dus jong daarmee in aanraking te laten komen. En dat je daar dus ook gewoon een t-shirt van kan kopen. Want heel veel zullen dat niet weten. Ik ben zelf op die manier in aanraking gekomen met hen. Duurzame kleding. Dus een stukje met je handen bezig en een stukje informeren. Ja, dat is een grote groep. Ik kom graag in contact met mensen die zeggen van ja, vet idee. En,